wij zijn hier in Haren bij de familie Abara. En wij zijn hier het meen met oude trekkers. En dat gaat van de Vereniging van Vrienden van de Krukkers, de VVDK. Een meen met oude trekkers? Ja, klopt. Meen met oude trekkers, meenbalken eronder. Zat de boeren vroeger ik meen. En dan gaan we dat jureren. Want men moest vroeger ik goed menen, joet er weer, rug menen. Het mag niet krom wezen. En het moet natuurlijk netjes oud meend worden. Dus het is een wedstrijd? Het is een wedstrijd. We hebben een echte jury erbij en er is een eerste, tweede en derde prijs. Wat is daar nou leuk om? Het is alleen nog maar de nostalgische gevoelens die opkomen van vroeger. Die borrel die bij jou omheen? Ja, precies. Die komen weer boppen. En hoe is je taakverdeling dan? Ja, mijn broer die met Sjenje verhinder. En ik voor de man, de meender. Zo werkt het eigenlijk. Nou, ik ben niet verhinder. Sadom ben ik niet. Nee, maar toch door beroes Ik ben de trekkerchauffeur. Ja, en nou, die loopt hem op. En dat doen vroeger het hinder. En daar zit maar wat achterop. En dan is het helemaal afhankelijk van hoe is ik riet. Want als ik scheun riet, dan meen ik mis. Dus ik vind toch dat... Dan loop ik hem wel mee in je eruit werken. Dan gebeurt er niks meer. Dit is het veld van de gebroeders Eppinga. Wat vind je ervan, jury? Nou, we zeggen nou hoe de zweeën lezen. We zeggen uiteraard nou hoe het gas er almeend is. Dat alles er almeend is en dat we net van dit soort plukjes krijgen, zoals dit. Want dit is vanzelf voor de helft almeend. Maakt je hem kans om te winnen, Joet? Nou, wij houden hoop. Wij poetsen u zelf net uit. Nee. Nee. En wij joggen niet wat oren verrichten. Nee. Maar wij gaan ervan uit dat wij haast het beste binnen. Ja, dacht ik. Dus 12 treden? Voor de meercombinaties die je zag optreden, we ze denk ik eerste als het ware, want er bent waar. Maar in het geheel denk ik dat ze ergens op zeg maar een vierde part van onderaan uit Dus dat zou 15, 16 iets in de richting wezen. En dan doen ze het heel knap. Van de 20? Ja, van de 20. Ja, dan doen ze het verschrikkelijk knap.